Goedenavond, dames en heren. Heel hartelijk welkom op deze eerste KFPS College Tour. De eerste van het nieuwe seizoen. We pakken de draad weer op waar we vorig jaar, of vorige winter beter gezegd, gebleven zijn. Elke maand zullen we een college tour organiseren. En vanavond is de aftrap voor Hilbert Lemstra, hoefsmid. En hij komt wat vertellen over hoefverzorging, over speciaal beslag. En nou, we gaan u beloven dat het een animerende avond wordt. Want tegen Hilbert hebben we gezegd, nou, een uurtje met vragen, maar dat gaat nog een uitdaging worden, geloof ik. Maar we gaan veel van hem horen. En u heeft aan het eind van de presentatie, dus ongeveer na 3 kwartier, de tijd om nog wat vragen te stellen. En u mag u stellen aan het mobiele nummer wat onder in beeld verschijnt. Adriaan, zet hem even in beeld. 06 53 256 456. Als u daar uw vragen naar hebt, dan zal Hilbert proberen ons te beantwoorden. Dank u wel vast voor het kijken en Hilbert, heel veel succes. Dankjewel. Goedenavond, dames en heren. Zoals Alice al zei, gaan we het vandaag hebben over het Friese paard en de hoefverzorging. Mijn naam is Hilbert Lemstra. Mijn bedrijf heeft de hoefsmederij Lemstra. Ik zal me eerst even introduceren. Ik heb mijn diploma behaald in 2004 aan AOC de Groene Welle was het toen nog, in Zwolle. Daarvoor heb ik 4 jaar paardenhouderij gedaan. Ook eigenlijk omdat ik eerst nog eigenlijk wat te jong was. Ik was 16 toen ik kon beginnen met de hoefsmidopleiding. En heb ik het advies opgevolgd om eerst even de paardenhouderij te doen. Om dan 4 jaar lang me te verdiepen in het paard in het algemeen. En daarna heb ik de 3-jarige hoefsmidopleiding gedaan. En tijdens de paardenhouderijopleiding heb ik ook veel gewerkt op trainingsstallen en verschillende andere stallen. En daar heb ik onder andere ook heel veel van opgestoken. En daar heb ik het ervaring op gedaan met het trainen van paarden. Ik heb ook zelf ook veel volgebracht op keuringen. Onder andere voor hengsthouderij de Friese Wouden in die tijd. En heb ik ook met de hengst gelopen op de hengstenkeuring. En daar heb ik ook heel veel gezien. En eigenlijk vanaf voor mijn 16e hadden wij thuis ook al paarden. Heb ik veel van mijn vader geleerd. En die spande altijd veel paarden aan en die reed ook veel. En daar heb ik eigenlijk ook veel van geleerd. Zelf ben ik daar later zijn we samen met Marit van Ingen-Schenau en mijn vrouw en de vriend van Marit, Jaap Zwik. Dus hebben we nu een stal in Duitsland, stal Tungsdorf. Die runt mijn vrouw eigenlijk met Marit, Tessa Nienhuis, met Marit van Ingen-Schenau samen. En die doen dan, die runnen dan eigenlijk die stal en ik ben met mijn dagelijkse werkzaamheden zijn dan hoefsmid. Daarnaast ben ik nog een beetje aan het mennen, ook met mijn eigen Friese paarden, soms een keer een springpaard voor de wagen. En ik doe ook nog wel eens wat beleren voor andere mensen, voor als die dan een paard bij ons brengt, zadelmak maken die dan ook voor de wagen moet. En zo combineren we alles een beetje. We gaan beginnen eigenlijk, het belangrijkste beginnen we met de onderdelen van de hoef, zodat in het algemeen een beetje naar voren komt waar het om gaat. We zien hier een soort schematische doorsnede van de hoef aan de onderkant. Het voorste gedeelte, daarachter voor de stippellijn, dat is de toon. De zool, die kun je duidelijk zien, die loopt achter de toon langs. De kwartieren, dat zijn zeg maar eigenlijk tussen 9 uur en 3 uur. Dat zijn de breedste punt van de voet. Achterop zie je in het midden zie je de straal, dat is de puntvormige in het midden, deel in het midden. Achterop zijn de hielen met de verzenen. De verzenen zijn altijd heel belangrijk, want dan, als je veel verzenen hebt, dan kun je een wat steilere hoef creëren. En mensen zien altijd liever een steilere voet dan een platte voet. Terwijl in het algemeen moet een paard eigenlijk gewoon een beetje de voet hebben die bij hem hoort, bij zijn beenstand. Dus je hoeft niet per se hele hoge verzenen te hebben, maar het is wel mooi als ze stevig zijn en goed ontwikkeld. Daar onderdeel van de verzenen zijn de steunsel. En de steunsel biedt, zoals de naam het al zegt, steun aan de verzen, zodat die goed bewaard blijft. De buitenwand heet de hoefwand. En daarnaast de hoefwand komt de witte lijn. Daar moet je altijd in nagelen. Die bestaat uit lamellen die naast elkaar liggen. Die lamellen die zijn eigenlijk vrij flexibel. Dus daar kun je makkelijk een hoefnagel doorheen slaan. En dan hecht je hem vast in de wand. Zodat je eigenlijk het flexibele hebt van de witte lijn. En de kracht van de wand om hem in vast te maken. De groeves aan de zijkant van de straal heten de zijdelingse straalgroeves. En achterop heb je de hoefballen. Dan hebben we een beetje
een beetje kennis van de hoef, hoe die er ongeveer een beetje uitziet. Dan gaan we verder met de hoeven van het Friese paard. De gemiddelde hoef van het Friese paard is met de jaren iets kleiner geworden. Ik denk door met de modernisering van het Friese paard, doordat we ze eigenlijk wat luxer gemaakt hebben, is er met de jaren, mijn ervaring is dat er met de jaren de echt grote voeten, dat die er wat uit zijn gegaan. Vroeger had je nog wel eens een keer een maatje 4 tot en met 6 in een auto, omdat je dan wel eens eentje tegenkwam dat je denkt, potverdorie, dan kom ik met een wat kleiner ijzer, dan kom ik hier niet tot zijn recht. En dan had je een groot ijzer nodig, maar tegenwoordig heb ik eigenlijk tot nummer 4 in de auto. En heel zelden, ik heb 1 setje 5 liggen. Heel zeldzaam kom je eens een keer nog een 5 tegen. Terwijl dat vroeger toch wel wat meer voorkwam. Ik ben nu sinds 2003 ben ik hoefsmid. Dus dat is 18 jaar. Dus in het begin van mijn carrière zeg maar, kwam je er toch nog wel wat vaker voor. En nu zijn ze wat luxer geworden, wat moderner. En nu zie je toch minder vaak die hele grote voeten. Gemiddeld genomen denk ik dat bij de jonge hengsten, die starten ongeveer gemiddeld genomen op een 2. En die groeien dan later vaak uit naar een 3. En dat is dan ongeveer een beetje de standaardmaat. De kenmerken van de Friese hoef, die zijn eigenlijk, ze hebben een brede wand, veel wand vaak, sterke wand, een stevige straal. En de algemene hoef van het Friese paard is toch wel gemiddeld genomen is die sterk. Ik besla ook wel veel rijpaarden en je ziet bij het Friese paard zie je toch over het algemeen dat de hoefkwaliteit beter is. Dus dat er meer wand is, meer materiaal om mee te werken. Het is ook intensiever om een Fries te beslaan. Als ik een rijpaard besla, doe ik er ongeveer een uur over. Maar als je een Fries paard beslaat, dan moet je toch rekenen op een uur en een kwartiertje. En als je met recht goed op wil zetten en als hij redelijk grote voeten heeft. Maar in het algemeen mogen we denk ik wel blij zijn dat het Friese paard toch wel een vrij sterke voet heeft. De hoefgrootte, passend bij het paard- en beenwerk. Ik zie nu wel eens ik denk dat op de keuring horen we vaker dat een paard mooie grote voeten heeft. Dus grote voeten worden daar graag gezien. Maar eigenlijk is het zo dat de hoefgrootte moet eigenlijk passend zijn bij het paard en bij het beenwerk. Dus als je een klein paard hebt, dan heb je automatisch iets kleinere voeten. Maar dat wil dan niet zeggen dat eigenlijk zou zo'n paard op een lineair scoreformulier eigenlijk niet gescoord moeten worden op kleine voeten. Want als hij dan de voeten maar heeft die passend bij het paard zijn. En soms dan kom ik een paard tegen die staat dan op een lineair scoreformulier nog wel redelijk aan de kleine kant. En dan vinden wij het eigenlijk hele mooie voeten, omdat je dan mooie strakke voeten hebt met strakke wanden die er gewoon heel goed uitzien en makkelijk op een ijzer te zetten zijn en functioneel zijn voor het desbetreffende paard. Dus dan zou je dus meer moeten kijken naar bij de hoefgrootte van past het bij het paard, ja of nee. En dan beoordelen of die voet dan te groot of te klein is. Dan komen we bij de hoefijzers voor het Friese paard. Over het algemeen gebruik je voor de Friese paard brede ijzers, 25 mm breed. Dat is omdat een Friese paard heeft natuurlijk echt een ontwikkelde voet, met veel wand zoals we al zeiden. En als je dus smalle ijzer neemt, dan moet je heel veel van die wand wegnemen om alsnog met het nagelgaten in de witte lijn te komen. Als je heel veel wand wegneemt, dan maak je een voet eigenlijk instabiel. En het is beter om wat meer wand te laten zitten. En dat betekent niet dat je hem heel grof moet laten, maar dat je hem gewoon in model brengt. En dat je dan vervolgens het ijzer iets royaler hebt, zodat je dan met de nagelgaten wel in de witte lijn komt, maar dat je nog redelijk wat wand kan laten zitten. Dat houdt in dat de nagelgaten minimaal op de middenlijn van het ijzer moeten zitten. Tenminste, dat is dan mijn mening. Ik vind dat je een Fries met de nagelgaten buiten de middenlijn, dus meer tegen de buitenrand van het ijzer aan, die zijn eigenlijk niet geschikt voor een Fries paard, omdat je dan met de nagelgaten altijd in de wand zit. Anders moet je heel veel wand weghalen en dan maak je de voet weer instabiel. Je kan ook vetijzers gebruiken, dan je hebt de nagelgaten over de middellijn heen van het ijzer, dus meer tegen de binnenrand aan. Dat zou je ook kunnen gebruiken bijvoorbeeld bij paarden voor de keuring. Als je veel voet wilt houden, dan zou je vrij makkelijk dat ijzer eronder kunnen maken. Met die gaten middenbinnen kun je veel wand laten en een grote voet houden, zodat hij dan extra beweging creëert. De ijzers zijn dan 8 of 10 mm dik. Als je een tuigpaard hebt waar ze mee gaan tuigen, dan heb je meestal een beetje zo 10 mm dik. Maar voor de hengstenkeuring en voor de gemiddelde merriekeuring heb je ze liever 8 mm dik. Omdat dat nog jonge paarden betreft. En dan wil je eigenlijk die beweging een beetje binnen de perken houden. Niet dat je ze
kleiner wil laten bewegen, maar je wilt ze niet te veel zwaaien hebben en niet te veel gewicht aanbrengen. Dus dan hou je ze gewoon mooi 8 mm dik. Bij voorkeur een teenlip aan de voorvoet, 2 lippen achter. De teenlip aan de voorvoet, we gaan het straks nog hebben over het dubbellipsijzer. Dus dat komt straks nog aan bod. Wel of geen opzet. De opzet in een ijzer is de ronding in de teen aan de voorkant. Eigenlijk net zoals bij een mens hebben wij ook allemaal, loopt de voorkant van onze schoen iets omhoog, omdat wij dan makkelijker de voet af kunnen rollen. En dat is eigenlijk bij een paard is dat ook van toepassing. Dus als een paard vertrekt vanaf de grond, dan tilt hij de achterkant van het ijzer op. En dan als hij dan aan de voorkant makkelijk kan wegrollen, dan krijgt hij minder druk in de gewrichten. Dus minder druk in de kogel en minder druk op de band van het hoefbeen, omdat hij dan makkelijk naar voren kan komen. Dus dan rond je het ijzer aan de voorkant iets af. En dat noemen we dan een opzet. Als een Fries paard voor de keuring komt, dan willen ze eigenlijk het meeste knieacties zien. En dan zou je er ook voor kunnen kiezen om de opzet eruit te laten. Zodat je dan minder afrol hebt. En als je minder afrol hebt, dan krijg je automatisch meer beweging naar boven. En dan zou je dus meer knieheffing krijgen. Maar als een paard enorm veel afrolt, dat is voor op de keuring is het natuurlijk niet interessant. Omdat ze voor de keuring natuurlijk weer actie willen zien. Nou, zoals ik zei heb je dan achter 2 lippen. Voor de achterklap, eigenlijk voor het achterklapijzer. Dat is, met de jaren is dat zo gegroeid. Eerst hadden we wel een teenlip achter. Maar dan gebeurt het wel eens dat, dat ze met het achtervoet tijdens de beweging in de voorvoet kwamen. En als die dan heel puntig is met een teenlip eraan, dan wou dat zich wel eens vastklemmen. En daardoor hebben ze nu eigenlijk 2 lippen achter. En dan kun je het ijzer ietsjes terugpassen. Dat is eigenlijk voor de hoefsmid ook iets makkelijker. En dan kun je dat er iets makkelijker onder maken en het is wat veiliger. Dan komen we bij de dubbellips voorijzers. We hebben ze hier heel duidelijk in beeld op rechts. Deze ijzers hebben eigenlijk al afrol van zichzelf. Dat zie je op het plaatje heel goed. Links van die 2 ijzers zie je dat er al een afrol gecreëerd is in het ijzer zelf. Het is belangrijk als je een paard met dubbellips voorijzers beslaat, dat het eigenlijk is een omgebouwd achterijzer is eigenlijk niet mooi. Want een voorvoet heeft meestal wat een rondere vorm. En achterijzers hebben van zichzelf altijd meer een driehoekige vorm. En als je dan het achterijzer helemaal om gaat bouwen, blijft het toch altijd nog met die driehoeksvorm zitten. En dan zie je heel vaak dat zo'n ijzer in de teen te nauw wordt. En dat de voet dan te veel in de richting van het ijzer wordt gemaakt, in plaats van dat de ijzer in de richting van de voet wordt gemaakt. En ook hier is het belangrijk dat de nagelgaten ver genoeg naar binnen liggen. Want je ziet wel eens bij de dubbellips voorijzers dat de nagelgaten te ver naar buiten zitten. En dan zit je bij een Fries standaard altijd in de wand. Dit soort ijzers die bevorderen natuurlijk de afrol. Want je kan ze verder terugleggen op de voet. Dus je hebt dan zeg maar een teenlip ligt altijd aan de voorkant van de voet. Maar een dubbellipse voorijzer die trek je iets terug op de voet. Dus dan steekt het voet aan de voorkant, net als bij een achterijzer, iets over de voorkant van het ijzer heen. Dus dan maak je het afrolpunt, komt dichter bij de punt van de straal. Dus dan op het moment dat zo'n paard staat, dan kan hij makkelijker een keer naar voren toe wegrollen. En dat maakt deze ijzers ook geschikt voor therapeutisch beslag. Dus voor paarden die een letsel hebben aan een band of aan een pees. Omdat de druk bij het afrollen nog kleiner wordt dan bij een ijzer met een gewone opzet. Dit is eigenlijk geen keuringsbeslag. En dan komen we weer op hetzelfde punt uit. Eigenlijk dat je een Fries paard zien ze graag met knieheffing. En als je dit ijzer aanpast, dan krijg je dus een ijzer wat terug ligt op de voet. En die bevordert het afrollen. Dus dan krijg je een meer rollende beweging naar voren in plaats van een accent in de knie. Dus dan verlies je eigenlijk het accent in de voorknie. Je krijgt weliswaar minder druk bij de afrol. En het is voor een paard die druk niet helemaal goed kan gebruiken, is het eigenlijk beter. Alleen voor een keuring is het eigenlijk niet geschikt, omdat je dat beeld niet wil zien. Die afrollende voorvoet. Dan wil je eigenlijk meer die omhoog getrokken knie zien. En de opzet zit al in het ijzer, dat ik gezegd. En je kan die opzet ook makkelijk een keer aanpassen op de bandschuurmachine. Dat je hem nog iets meer erin slijpt. Maar eigenlijk zijn dit soort ijzers zijn bij het Friese paard eigenlijk meer geschikt voor therapeutisch beslag. Dus als er een probleem is met een pees of een band, dat je ze dan gaat benutten op die manier dat je paard wat meer ontlast. Dan kun je het ijzer natuurlijk ook nog aanpassen.
Je kan extra opzet voormaken en rechtere teen achter in het achterijzer, tegen het klappen in de voorijzer. Dus ik denk dat iedereen dat wel eens kent bij een Fries die nog een beetje de balans mist, waar ze mee beginnen te rijden. En dan ben je aan het rijden in draf en dan hoor je hem de hele tijd met de achterijzers in de voorvoeten klappen. En dat is bij ons een veel gehoorde vraag van meneer Hoefsmid, hij klapt in zijn ijzers, kunt u dat oplossen? Dan probeer je dus die extra opzet aan de voorkant te maken, dus nog meer afrollen aan de voorkant en het achterijzer wat een rechte teen te geven, zodat aan de voorkant van de achtervoet dat stuk ijzer weg is en dat de voorvoet makkelijker en sneller weg kan komen. En zo probeer je dan dat wat te beïnvloeden. Maar vaak is het zo dat als paarden klappen in de ijzers, dan zit toch een groot gedeelte ook in de trainerij. Wat je eigenlijk met dat soort paarden moet doen, is dat je, als je aan het rijden bent, dus ze beginnen niet te klappen, maar zo op een gegeven moment beginnen ze er wel mee tijdens de training. Dan moet je de training erop aanpassen, dan moet je dus niet te lang trainen, korte stukken draven. En elke keer opnieuw even die aanzet pakken, even weer wegdraven, even een stukje draven en dan weer wat terug. Zodat je dan, als ze dan beginnen te klappen, niet oneindig daarmee doorrijden. Maar dan, dat heeft eigenlijk niet zoveel nut. Dus ze verliezen dan een beetje de lichaamsspanning en dan beginnen ze zichzelf in die voorijzers te lopen. En als je al op dat punt zit, dan kun je wel een hele tijd doortrainen, maar dat heeft dan eigenlijk niet zoveel nut meer. Dan kun je beter een stuk stappen, even rustig aan en dan opnieuw weer opstarten en dan kijken of je het dan weer doet. Begint hij dan weer, dan zwak je het weer wat af. En dan weet je ongeveer, heb je een beetje feeling mee hoe lang je zo'n paard dan kan trainen zonder dat hij daarmee begint. Dan kun je onder andere nog een zool tussen de hoef en het ijzer maken met zo'n ondervulling. Dat is voor paarden die een gevoelige zool hebben of die onderliggende problemen hebben, die demping nodig hebben. Zou je dat kunnen doen. Dikkere of dunnere ijzers, daar hebben we over gesproken. Dus die 8 mm of de 10 mm ijzers. Bijvoorbeeld, als je bijvoorbeeld een e-bob doet en je hebt een merrie die een tuig-e-bob doet, dat komt niet zo heel veel meer voor, maar er zijn er wel eens merries die een tuig-e-bob doen, dan is eigenlijk een 10 dik ijzer is mooi, dan heb je iets wat meer ijzer onder de voet. En dat wil natuurlijk toch graag dat ze dan wat meer knieactie ontwikkelen. En daarvoor kun je ook een dubbel beslag gebruiken voor het Friese tuigpaard. Dat is een aluminium of een stalen ijzer die je onder het gewone ijzer vastgroept. Dan maken we 3 gaten in zo'n ijzer. 1 in de teen achter de lip. 2 op de takken en dat doen we dan in het voorijzer. En dan kun je dat aluminiumijzer, maak je dan 3 gewone gaten in. En dan doe je dan een bout doorheen en die schroef je vast op het originele ijzer wat onder de voet zit. En dat doe je dan alleen ten tijde van de wedstrijd. En op die manier reageren die paarden met extra veel knieactie. Bij de Friezen is het heel belangrijk dat je dat dan niet te zwaar maakt. Want zodra een paard moe wordt, dan gaat het gewicht tegenwerken. Dus gewicht speelt alleen een rol op het moment dat een paard nog fris is en er nog aan wil trekken. Maar zodra een paard moe wordt, dan zul je direct zien dat het gewicht tegen hem gaat werken. En dan krijg je juist een beetje een plofferige manier van lopen. En daarom zie je veel dat ze bij de Friezen gebruik maken van aluminium tegenijzer. Omdat dat toch meer hoogte geeft, dus meer hefboom. En toch wat minder gewicht, zodat ze het beter vol kunnen houden. Dan heb je het keuringsbeslag. Dat is dan, zoals wij hebben besproken, eigenlijk zonder opzet. Je kan het ijzer ook iets meer aan de voorkant van de voet houden. Iets meer voet eraan houden. Want zoals ik al zei, zien zuurleden nog liever wel wat meer ontwikkelde voet. Dus dan kun je de voet iets groter laten. En weinig opzet. En dan, zodat hij iets meer zijn natuurlijke manier van bewegen kan showen als het ware. Een verbrede binnen- of een buitentak. Dat kun je dan zelf maken. Daar zullen we het straks nog over hebben. Als de knieproblemen ter sprake komen. En een ekbar of een balkijzer. Op het plaatje rechts zie je een ekbar. Dat is voor een paard met bijvoorbeeld met problemen met de diepe buigpees. Dat je hem aan de achterkant nog wat ondersteunt. Dat hij iets rechterop blijft staan in zijn kogelstand. En een balkijzer is ook vaak, wat bijvoorbeeld nog wel later wat van belang kan worden. Als je bijvoorbeeld een Fries hebt die wat hoger in de dressuur loopt en een keer pirouettes moet maken of dat soort dingen. Dan komt het toch steeds meer aan bod. Dan zou je bijvoorbeeld achter een balkijzer kunnen doen. Want als je dan achter een balk ertussen last, dan zakt de achterkant van het ijzer minder in het zand. En dan blijft hij iets meer aan de oppervlakte staan. En dan maakt het draaien van een pirouette wordt daar iets makkelijker van voor sommige paarden. Hier zien we een ijzer met dit paard heeft een kwartierscheur. En had ik een zool onder gemaakt. Die kwartierscheur die heb ik aan de bovenkant dichtgeplakt met een 2 componenten lijm.
om de scheur bij elkaar te houden. Belangrijk is in dit beslag, hier zie je dus eigenlijk een probleemvoet met een therapeutisch beslag met een dubbellips voorijzer. En belangrijk aan deze voet is dat hij aan de achterkant, dus achter de kwartierscheur, dat hij daar voldoende ruimte heeft. Zodat als hij er met 6, 7 weken, als hij hem weer doet, dat hij dan niet met het achterste deel over het ijzer heen is gegroeid, want dan veroorzaakt het druk. Dus dan gaat het achterste deel, die wijkt uit van de rest van de voet en dan zul je zien dat de scheur weer open gaat. Dus belangrijk is, aan dit beslag is eigenlijk het belangrijkste dat hij voldoende ruimte achter op het ijzer heeft. Dat noemen we dan, dat heet eigenlijk de garnituur. En garnituur is de hoeveelheid ruimte die op de achterkant, die op het ijzer zit op de achterkant bij de verzen. En garnituur is eigenlijk een belangrijk ding, want als die ijzers de voeten achter over het ijzer heen zakken, dan worden de meeste voeten plat en krijgen ze slechte verzen. Dit is de onderkant van hetzelfde ijzer. Hier zie je, er zit een leren zool tussen. En dan zie je dat het ijzer ruim past en veel ruimte biedt voor het paard. En hier zit ook een vulling tussen. Hier zit wat een hardere vulling tussen, die dan, als je een zachte vulling neemt, die dempt. Dat is een soort sportschoen. En als je een hardere vulling neemt, die neemt dan deel van het gewicht van de wand over. Dus als je zoals deze een instabiliteit hebt in de wand, dan kun je een harde vulling erin tussen doen. En die harde vulling neemt dan deel van de druk over en dan draagt de zool meer mee. Dit is een foto, deze had ik ook zelf beslagen. Dit is een tinker met een zoollederuitontsteking. Onder de middengedeelte van de voet, dat spreekt me van de zool, daar had dit paard een ontsteking. Dat zat tussen de zool en de lederhuid in. Dus daar zat heel veel etter. Dat heb ik opengesneden, dat is eruit gekomen. Maar dan was die voet aan de buitenzijde eigenlijk heel erg instabiel. En daar kon je eigenlijk niet zo goed een nagel meer in slaan. En als je het niet meer kan nagelen en er moet wel een ijzer onder, ja, dan ga je zoeken naar mogelijkheden. Dan kun je dus, je zou kunnen plakken met een plakschoen. Maar in dit geval was het een tinker. En tinkers hebben net zoals Friezen hebben die een hele dikke wand. En toen heb ik een ijzer gemaakt eigenlijk die je dan vast kan schroeven op de buitenkant. Met hele korte schroeven. En dan schroef je die door de buitenwand heen. Hier zie je het zijaanzicht. Dus dit is dan nog een optie. Als je aan de buitenwand verder niet kan nagelen, dan zou je het nog op deze manier kunnen doen. Hier is het vooraanzicht van het ijzer. Het lastige was een beetje om dat ijzer, om dat stukje wat er bovenop gelast is, om dat in de goede richting te krijgen. Dat het precies in de wandrichting zit. En hier zie je hier was dat redelijk gelukt, maar dat kostte nog wel even tijd om dat een beetje in de goede richting te krijgen. Dan komen we bij de achterknie van het Friese paard. Ik denk dat we er allemaal wel een beetje bekend mee zijn. Het is, bij veel jonge paarden is dat nog wel eens een keer een instabiele factor. En dan, als je dan een paard hebt die daar veel problemen mee heeft, dan blijft hij vaak haken in de achterknie en dat noemen we dan op slot staan. Dat houdt eigenlijk in dat een van de gewrichtsbanden van de meniscus aan de binnenkant, die haakt zich vast aan de binnenste rolkam. Dat zie je heel duidelijk op dit plaatje. Op de linkerzijde staat locked, daar zit hij op slot. En op de rechterzijde staat hij unlocked. En daartussenin, de patella is dan de knieschijf. En op het moment dat een paard gaat rusten, dan drukt hij de binnenste band van de patella, van de knieschijf dus, drukt hij over de rolkam heen. En er is een spier zorgt er dan voor bij het weglopen dat die knieschijf weer teruggedrukt wordt tussen de beide rolkammen in. Als die spier dan niet genoeg ontwikkeld is, dan spreken we eigenlijk van een slap achterknie. En dan staat zo'n paard op slot. Dan blijft dat been staan en dan sleept hij die achter zich aan. Mensen worden daar vaak als ze dat voor het eerst zien en ze weten niet helemaal van wat het is, dan is dat een heel raar gezicht. Het gaat vaak niet gepaard met pijn. Het is net alsof je elleboog op slot zit en dan weer losknakt. Maar het is natuurlijk wel zeer ongemakkelijk voor een paard. Wat kun je eraan doen? Het belangrijkste zit hem eigenlijk in de training. Dus als je met een jonge Fries paard begint en je moet ermee beginnen te trainen, dan is het heel erg belangrijk dat je niet te veel doet. Maar het is ook heel belangrijk dat je dan, de meeste mensen beginnen te trainen met een Fries paard op de volte in een longeercirkel. Omdat als je gaat zadelmaak maken, dan is dat meestal wat je doet. En dan train je hem dus op de volte. En belangrijk daarbij is, je ziet nog wel eens dat het gedaan wordt bij jonge Friese paarden die al wat slap zijn in de achterknie met een longeerhulp. Dat is een touw die
over de schoft heen gaat, tussen de voorbenen door en dan aan het bit vast. Of er wordt gelongeerd alleen aan een halster. En het probleem van die twee manieren van longeren is eigenlijk dat het te vrijblijvend is. Dus als je de achterknie van het Friese paard wil verbeteren, dan moet je spanning aanbrengen, lichaamsspanning op zo'n Fries paard. Want als je een longeercirkel hebt, die loopt meestal langs de buitenkant, loopt die iets omhoog. En dat houdt dus eigenlijk in dat het binnenbeen van het Friese paard wordt dan eigenlijk iets naar buiten gedrukt. En de ideale positie van het binnenbeen, of eigenlijk van beide achterbenen, voor een paard dat wat minder op de knieën is dat die iets naar binnen staat met beide benen. Maar als je dan aan het longeren bent, dan staat het binnenbeen door het oplopen van het zand altijd iets naar buiten. Als je zo'n paard dan alleen een longeerhulp aan hebt, of je hebt hem los aan het halster, dan kan hij te veel rennen en te vrijblijvend in zijn hoofd-halspositie zijn eigen ding doen. En eigenlijk is het mooiste dat je dan zo'n paard aan beide kanten met de bijzet gewoon op een normale manier bijzet. Dat betekent niet dat je ralkuur moet doen of dat je dat paard met de kop op de borst moet binden, maar gewoon op lengte, op een normale manier longeert, maar wel echt met een bijzet, zodat hij zijn eigen lichaamsspanning door kan brengen op de achterbenen. Niet dat hij als een malle in een ronde rent en galopperen kan wanneer hij maar wil. Het beste is dan eigenlijk rechte lijnen maken. Dat is in het begin niet zo heel makkelijk, tenzij je hem aanspant. En daarom is eigenlijk het aanspannen van een Fries paard wat een beetje slap is in de achterknie is eigenlijk het mooiste. Want als je met een paard naar buiten gaat en je hebt hem voor de wagen, dan heeft hij van zichzelf wel veel lichaamsspanning. Want hij vindt het een beetje apartig en ze lopen vaak lekker fris voor de wagen. En dan kun je ook je training mooi aanpassen, kun je lange stukken stappen. En dat maakt eigenlijk voor een Fries paard die wat minder is op de achterknie is aanspannen eigenlijk een heel geschikt iets. Als je die mogelijkheid niet hebt, dan moet je dus, als je dan zo onder het zadel rijdt met zo'n paard die wat een sterker achterknie moet krijgen, dan moet je dus zorgen dat je een beetje wat langere lijn pakt. Niet te veel kleine folters, niet te veel zijn eigen gang laten gaan, want dan bereik je eigenlijk niks. Dan blijft hij gewoon matig in de achterknie. Je kan je hoefsmid ernaar laten kijken. Meestal wordt dan een speciaal beslag gemaakt. Op de foto zie je een speciaal beslag. Het heeft een verbrede buitentak, een wat versmalde binnentak en een opzet aan de voorkant. Deze opzet zit aan de voorkant een beetje in het midden. Die is erin geslepen. Maar die zou ook iets meer op de binnenkant, meer naar het eerste teengat kunnen zitten. Een dierenarts zegt dan vaak dat het paard moet binnendoor staan. Maar het binnendoorzetten van een Fries paard is eigenlijk alleen geschikt op het moment dat hij haakt in de knie en dat hij er kortstondig vanaf moet. Maar als je voor langdurig iets wil bereiken, dan kun je hem wel binnen doorzetten, maar dan treedt er vaak na verloop van tijd vervorming op in de hoef. Dan krijg je een uitgezakte buitenwand en wat een ingedraaide binnenwand. Dan drukt hij de binnenste hoefbal wat omhoog en dan gaat het paard zich in de voet zelf corrigeren. Dus jij denkt dan van ik heb dat paard binnen doorgezet, maar ondertussen vervormt die voet en dan doet dat been doet dan eigenlijk gewoon wat hij zelf wil. Dus langere tijd binnen doorzetten is eigenlijk fictief, omdat je dan een scheve voet creëert en je bereikt in de achterknie naar boven toe bereik je helemaal niks. En dat is eigenlijk helemaal het geval bij een paard waarbij de pijpen iets van zichzelf naar binnen toe lopen. Die paarden als je die paarden binnendoor gaat zetten, die knik je direct in de kogel. Dus die gaan met een knik in de kogel naar binnen staan. En daar is het medicijn vaak erger dan de kwaal. Want dat soort paarden die een beetje bodemnauw staan, dus die met de achterbeen dicht bij elkaar staan. Als je die in het werk ziet, dan drukken die vaak het achterbeen, vooral het binnenachterbeen, drukken ze ver onder het lichaam. En dan heb je dat paard binnen doorgezet. Dus hij drukt hem eerst ver onder het lichaam, dan zakt hij door de kogel heen naar binnen toe. En vanuit die diepe positie moet zo'n paard dan weer vertrekken. Daarbij is hij dan wat zwak op de achterknie, dus dat zal zo'n paard nooit lukken. Dus zo'n paard kan eigenlijk, als ik zo'n paard tegenkom, die zou ik nooit binnen doorzetten. Maar dat kan hij van nature, kan hij dat niet. Wat kun je dan wel doen? Dan kun je dus het ijzer wat op het plaatje staat, zou je dan kunnen maken. Dat hij tijdens het lopen iets meer naar binnen toe gedwongen wordt. Je laat de voet gewoon recht. Alleen tijdens het lopen probeer je hem dat zijn afrol en zijn balans iets meer aan de binnenkant ligt. Zodat hij achter wel gesloten blijft in het lopen. En die knieën wat meer tegen het lichaam aandrukt. Er zijn ook Friese paarden die hem, dat noemen ze, dan is de achterknie heel erg open. Dus dan draaien ze hem wat naar buiten toe. Dat hoeft niet altijd gepaard te gaan met haken. Vaak hebben dat soort paarden heel veel tijd nodig om dan
van zichzelf gesloten te worden. En als ze dan met de jaren wat breder worden, dan zie je vaak dat die achterknie wel weer meer wat bij het lichaam komt. Dan komen we bij de verbening van het hoefkraakbeen. Wat is het? Aan de achterkant van het hoefbeen zitten 2 kraakbeentakken. En die lopen vrij omhoog langs de horenschoen. En die zorgen voor de demping van de voet. Dus als een voet landt, dan zet hij iets uit. En die kraakbeentakken die bewegen dan mee. En die zorgen dan voor die demping. Als die kraakbeentakken gaan verkalken, dus als er daar zeg maar artrose optreedt, dan verliest het paard een deel van die demping. Op de foto zie je dat aan 2 zijden gebeuren. Dus eigenlijk je ziet die 2 tentakels omhoog staan waar die pijlen bij staan. Dat zijn de verbeende hoefkraakbenen en daaronder ligt dan het hoefbeen. Deze heeft extreme verbening. Het kan ook aan één kant voorkomen. De oorzaak. Bij het Friese paard wordt het nog wel vrij vaak gezien op ook zeer jonge leeftijd. En dan ligt het vaak in de erfelijkheid. Maar je kan het ook hebben bij een paard die bijvoorbeeld toontredend is, dus met zijn tenen naar binnen toe staat. Dat hij dan de buitenste takken van het hoefbeen wel verkalkt heeft en de binnenste niet. En dan komt het dus door als zo'n paard loopt, dan stoot hij meer met zijn buitenkant teen. Raakt hij automatisch meer de grond, krijgt hij dan meer weerstand. Dan krijgt die kraakbeentak krijgt meer stoten te verwerken en die verkalkt dan eerder. In dat geval is het vaak niet erfelijk. Als het wel erfelijk is en het is op jonge leeftijd, dan zie je soms dat het een beetje door de jaren heen hetzelfde blijft. Als het door een beenstang komt, dan zie je vaak dat het met de loop van de tijd verergert. Het kan natuurlijk ook een combinatie zijn. Dan komen we op welk beslag. Eigenlijk voor dit, ik heb nog wel een paar in mijn klantenkring. En eigenlijk is het per paard heel erg verschillend wat voor beslag je eronder maakt. Eerst ga je kijken en dan staat het paard recht op zijn benen. Dan kijk je van voren, dat noemen wij de voetas. Die kun je van voren bekijken en dan moet het been loopt van boven naar beneden en moet rechtstandig op de grond komen. Zonder dat de hoef aan één kant een vernauwing heeft. Als er een vernauwing opgetreden is in die voet, dan zou je eerst moeten zorgen, in de meeste gevallen, dat die voet weer aan beide kanten gelijke hoefhelften krijgt. Zodat die kraakbeentakken, ook die verkalkte kraakbeentak, weer de ruimte krijgt. En dat hij daar weer op een normale manier mee gaat functioneren met die voet. Vaak hebben ze wel moeite met functioneren, maar als die kant waar de kraakbeentak verkalkt is, vernauwd is, dan wordt dat een hele gevoelig geheel. En dan als zo'n paard dan loopt, dan heeft hij sowieso al weinig vering in die voet en is die kraakbeentak nog verkalkt. En dan zie je heel vaak dat ze daar heel moeilijk op lopen. Als je dan voor het eerst bij zo'n paard komt en hij is vrij scheef, dan heb je eigenlijk geluk. Want dan kun je eigenlijk door middel van het rechtzetten van zo'n been en het zorgen dat die voet weer ruimte krijgt, kun je vaak al heel erg een groot deel van de kreupelheid wegnemen. Is dat dan niet het geval, of is de verkalking dermate erg dat die door de verkalking al niet meer recht landt, dan ga je verder kijken en sommige paarden hebben dan behoefte aan demping. Dus dan kom je weer op die zool met die vulling ertussen. Of sommige paarden hebben juist meer behoefte aan dat je hem opsluit. Dus dat je die voet eigenlijk stilzet en dat je dan die kraakbeentak zo min mogelijk mee laat doen. En dat stilzetten kun je weer doen, ook weer door een zool en dan opvullen met een hardere hoefpad. En dan bijvoorbeeld 2 lippen aan de buitenkant te doen, zodat je die voet eigenlijk wat opsluit. Maar dat hangt vaak af van de mate van verkalking, want op het moment dat het proces aan de gang is en die hoefkraakbenen zijn aan het verkalken, dan zie je vaak dat je er nog met gewoon beslag en een beetje het rechtzetten van de voet een heel eind komt. Maar als de voeten helemaal verkalkt zijn, dan zie je ook vaak dat die voeten smal worden en een hoge zijdelingse wand krijgen. En dat zie je ook op deze foto. Zie je ook dat die voet eigenlijk hele hoge wanden heeft aan beide kanten. Dan wordt zo'n voet versmalt dan en die verliest zijn vering. En dan op het moment dat hij helemaal geen vering heeft, dan is de pijn ook weg. En dan zie je vaak dat die paarden wat stugger lopen, maar dat ze dan wel weer pijnvrij zijn. Dit verbening hoefkraakbeen komt bij jonge hengsten ook nog wel eens voor. En dan zie je vaak, soms zie je dan dus op de hengstkeuring een heel aparte hengst. Dan denk je, dat vind ik wel een aparte hengst. En dan is hij eigenlijk röntgenologisch er al door. Alleen bij verbening van het hoefkraakbeen, dat kan nog meewegen in de uiteindelijke besluitvorming tijdens de tweede, derde bezichtiging. Men zelfs nog wel tot in het verrichtingsonderzoek. Omdat ze dan gaan kijken hoe dat zich ontwikkelt. Dus dan moet er nog een keer
nog een keer een set foto's gemaakt worden of niet. En dan, dus dan speelt dat ook wel eens een keer een rol. Ik denk dat het wel belangrijk is omdat het een beetje in beeld te hebben. Bij het jurykorps zal het wel in beeld zijn waar het een beetje qua erfelijkheid vandaan komt. En dat toch een beetje op gelet wordt, dat het niet erger wordt in elk geval. De voetasafwijking of niet, is ook wel een belangrijk iets. Je ziet vaak vriespaarden, jonge vriespaarden, die zijn smal in de borst. Maar die hebben de beenstand aan de voorkant, als je de been van boven naar beneden bekijkt, is de voet gewoon recht. Alleen doordat hij dan smal is in de borst, staat hij met de tenen naar buiten. Dat soort paarden worden vaak, naarmate ze ouder worden ze meer ontwikkeld. En dan worden ze van zichzelf rechter. En dat is niet zo'n probleem. Als je het been van boven naar beneden bekijkt en er zit dat noemen we een voetasbreuk, dus dat er een gewrichtsvlak niet helemaal recht op elkaar zit. En dat zie je eigenlijk op de onderste plaatjes links en rechts. Een voetas gebroken in het hoefgebrecht naar buiten en eentje naar binnen. Daar zie je eigenlijk dat die voeten eigenlijk van zichzelf scheef zijn. Dus vanuit de romp lopen ze naar beneden en vertonen ze een knik in een gewrichtsvlak. Dat is vele malen erger. Als je zo'n beenstaat hebt, gaat het altijd gepaard met extra slijtage en kans op artrose. En daar moet veel meer op gelet worden. Dus als je zelf onderweg bent en je gaat een paard kopen, als je dan een paard hebt die smal is in de borst en een beetje Frans, dat is eigenlijk wel redelijk normaal. Maar je moet er dan wel goed op letten als datzelfde paard dan niet een afwijking in de voetas heeft, doordat hij dan een gewrichtsvlak net niet helemaal rechts op elkaar heeft. En dat is veel erger. Dan komen we bij de afsluiting. We zijn toch aardig wel snel onderweg, zie ik wel. Waar ik eigenlijk nog over wil hebben, is dat er komen in onze beroepsgroep, denk ik, steeds minder hoefsmeden. Of er komen niet minder, maar de aanwassen zijn denk ik niet helemaal groot genoeg. En ik denk dat er dan in de toekomst op gelet moet worden dat als je een goede hoefsmid hebt en je bent er tevreden mee, dat je hem, je hoeft er niet zuinig op te zijn, maar dat je paarden wel op een bepaalde manier aanbiedt. Dat het ook voor een hoefsmid een plezier is om eraan te werken. Zodat je dan, als er dan in de toekomst wat meer een tekort komt, dat je nog een aantrekkelijke klant blijft. Zodat je dan in de toekomst ook fijn kunt samenwerken met je hoefsmid. Als je een goede hoefsmid zoekt, ik ben onder meer lid van de Nederlandse Vereniging van Hoefsmeden. Dan ben je verzekerd van een hoefsmid die zijn vak kent, die gediplomeerd is. En als hij daarnaast nog, dat noemen ze bij ons EFA gecertificeerd, als hij dat ook nog is, dan volgt hij zijn bijscholingen en dan is hij op de hoogte van de laatste ontwikkelingen. En dat is ongeveer, daar kun je ongeveer van zeggen dat dat een smid is die zich op die manier goed ontwikkeld heeft. Dat was eigenlijk de afsluiting. Dus ik weet niet of er nog vragen zijn, Alice? Ja, zeker. Die zijn er, Hilbert. We hebben via de app een aantal binnengekregen. En om even aan te sluiten op jouw laatste betoog. Iemand die vroeg of je tips kunt geven voor het bekappen van jonge en ook oudere paarden. En dan tips in het geval van hoe je ze moet bekappen? Ja, in mijn jonge paarden met name even, hoe leer je dat? Wat zijn dan belangrijke do's en don'ts als ze bekapt moeten worden? En bij de oudere paarden, iemand zegt ook, mijn paard is niet helemaal zo makkelijk of heeft last van mok of wat dan ook. Ja. Wat vervelend, hoe kan ik dat dan toch oplossen? Ja, nou, ik denk als je jonge paarden bekapt, is het heel belangrijk om natuurlijk zelf rustig te blijven. Om een rustige hoefsmid te hebben. En het belangrijkste is bij het bekappen van die jonge paard is dat je goed de omgeving in acht neemt. Dus als je met een jong paard begint en je begint op de ruimte dat hij overal heen kan, dat is altijd een slecht begin. Dus je moet eigenlijk, het mooiste is om te zorgen als je een jong paard bekapt, dat hij aan de voorkant afgesloten is. Dus dat hij tegen de voorkant van de bokswand aan staat of zoiets. Zodat hij die stap naar voren, op het moment dat de smid eronder staat, dat het paard die stap naar voren niet meer, dat al afgesloten is. Dan heb je eigenlijk het eerste struikelblok al overwonnen, dat hij dus weg wil lopen als de smid eronder staat, doordat hij dan aan de voorkant geblokkeerd wordt. En daarbij moet je heel rustig blijven. En ik denk als eigenaar zijnde dat je daar ook, als je een wat lastiger paard hebt, laat dan ook zien dat je daar dan zelf ook tussendoor tijd aan besteedt. En vaak komen die paarden dan wel in het werk en dan wordt het wel weer wat beter. En je moet veel je geduld bewaren en een beetje dan maar wat vaker oppakken. De praam kan daarbij een mooi hulpmiddel zijn. Alleen dat moet ook altijd weer op de goede manier toegepast worden. Zelfs hou ik er niet van om dan heel strak op te draaien.
Ik doe dan het liefst gewoon kort erop en dan zorgen dat je het mooi vriendelijk houdt. En als het paard dan goed doet, doe hem dan ook gewoon tussendoor een keer af. En als ik een jong paard heb die heel lastig is aan achterbeen, dan doe ik ook wel eens een keer met een lang touw even op het achterbeen. En dan ga ik er in 90 graden tegenover het been staan en dan trek ik hem gewoon onderweg. En dan zorg ik ervoor dat het paard zelf dat achterbeen op gaat tillen en dan van de grond gaat houden. Zodat hij dan zelf leert dat hij dat achterbeen dan ook van de grond houdt. Ook daarbij moet je gewoon rustig blijven. Als die paarden dan slaan ze gewoon op touw. En omdat jij er 90 graden op staat, dan gaat dat been heen en weer. Alleen jij houdt gewoon alleen dat touw vast. En dan kunnen ze op die manier dan leren hoe ze dan het beste dat been op gaan kunnen pakken. Als je een ouder paard hebt met mok, dan zie je heel vaak als je dan zo'n paard over het achterbeen benadert. En je pakt zo'n, bij de Friezen is dat dan het geval, je pakt zo'n paard in de sok vast. Dat vinden ze vaak vreselijk irritant, omdat die sok, daar zit die mok aan vast. En dat is vaak geïrriteerd. Wat je dan het beste kan doen is dat je met je hand naar beneden gaat. En dat je ter hoogte van de pijp al dat paard motiveert om dat been op te pakken. Pakt hij hem dan op, dat je hem dan in één keer probeert eigenlijk bij de hoef te pakken. Dus dan niet in het gedeelte komen waar de sokken zitten, waar de mok zit. Maar gewoon direct bij de voet te pakken. En als je dan die hoef direct beet houdt, dan irriteer je hem niet in de zakken. En dan kun je dus heel goed zorgen dat die irritatie niet plaatsvindt. En dan ga je er gewoon onder staan en vaak gaat het dan wel aardig goed. En ook, je ziet ook wel eens van die paarden die wat onrustig zijn, die dan aan de achterkant beginnen te trappen. Ja, en dan moet je eigenlijk gewoon een beetje eromheen proberen te werken. En vaak werkt het met belonen. Op het moment dat hij het goed doet, werkt vaak beter dan afstraffen. Want als je het afstraft, dan krijgen die paarden vaak een negatieve ervaring en dan willen ze het eigenlijk helemaal niet meer voor je doen. Dat is altijd wel vrij lastig. Helder. Nog een vraag. Iemand die zegt zwilverratten, ook die onder de sokken zitten. Wat moet je daarmee? Ja, de zwilverratten die zijn bij de Friespaard vaak erg ontwikkeld. Die hebben eigenlijk geen functie meer. Wij doen vaak, ik doe heel vaak tenminste als voor de netheid, dan knip ik ze gewoon mee. En dan haal je ze er gewoon af. De meeste smeden weten wel tot hoever je ze eraf kunt halen. Te ver is vaak niet mooi. Als je een onrustig paard hebt, heb ik wel eens gehad, dan zet je knipt ze eraf met je hoefkniptang. Dan zet je die tang erin, maar op het moment dat die tang erin zit, dan zit je met een probleem. En als het paard dan aantrekt, krijg je die tang er nooit weer uit. Dus dan trek je, als het dan helemaal misgaat, trek je de zwilverrat los van de huid. En dat geeft nog wel vrij veel bloed. Wat je dus het best kan doen, is zorgen dat bij een rustig paard dat het paard stilstaat en dan snel even die zwilverratten eraf knippen. Maar dat moet niet een langdurige bezigheid worden, want dan vinden ze het vaak niet leuk meer. Duidelijk. Hoefschimmels. Wat kan je eraan doen? Hoe ontstaan ze? Kun je het ook voorkomen? Je ziet vaak als je hoefschimmels, eigenlijk de normale naam daarvoor is eigenlijk white line disease heet dat dan. Dat is een schimmel in combinatie met een bacterie en die dringt naar binnen via de witte lijn. En die zoekt zich dan eigenlijk een weg naar boven. Als je dat dan hebt, die gaan dan achter de wand zitten en dan ontstaat daar een holle ruimte. Die witte lijn die verpulvert als het ware. Dat wordt meer een poeder en die raakt daar beschadigd en dat kan heel erg hoog omhoog gaan. En hoe eerder je erbij bent, hoe beter het vaak is. Het behandelen van die schimmel en die bacterie moet daar gebeuren waar die op dat moment zit. Dus als je aan de onderkant dingen gaat behandelen, dat helpt eigenlijk helemaal niks. Want dan kom je eigenlijk niet daar waar die schimmel en die bacterie zit, want die zit achter de wand in die lamellen. Dat houdt dus in dat je dus de buitenwand van die voet, die moet je eraf halen. Zodat bij die oorzaak, daar bovenin waar die schimmel en die bacterie zit, dat daar zuurstof bij kan komen en op dat moment kun je het ook behandelen. Maar dan moet dus die buitenwand eraf. En dat is een beetje afhankelijk van hoe ver zich die schimmel en die bacterie zich heeft verspreid in die voet. En dat kan soms best wel extreem zijn. Ook best wel eens lastig nog om dan nog een ijzer eronder te maken. Dus dan moet je voor jezelf misschien eerst even kijken van, waar kan ik hem nu nog wel nagelen en waar niet. En dan dan haal je die wand weg en dan ga je die bacterie met die schimmel behandelen. Bijvoorbeeld met verse bijenhoning. Dat helpt heel erg omdat bijen ook geen schimmel en bacteriën in hun nest willen hebben. Werkt dat nog wel eens en ik smeer er ook wel eens gewoon, vaak bij al een heel eind als je hem goed vrij hebt gelegd, dan smeer ik er ook wel eens een keer hypozin op. Dat is een soort, een zinkzalf en die droogt dat eigenlijk op en die zorgt ervoor dat die bacterie daar een beetje, die werkt ook bij rotstraal en die zorgt ervoor dat die bacterie een beetje een bacterievrije omgeving wordt. Maar je moet dus in principe moet je het eraf halen omdat je anders niet aan de oorzaak kan komen. En dat is heel belangrijk dat het weggehaald wordt. In een extreem geval, als je
bijvoorbeeld bij het eerste, tweede, derde nagelgat een bacterie hebt en je ziet hem omhoog gaan, dan kun je ook nog een lang voorwerp erin steken, een hoefnagel die lang genoeg is of iets anders van ijzer. En dan kun je dat aan de buitenwand er tegenaan houden. Dat heb ik ook wel eens gedaan. En dan maak je een venster. Dan maak je een sleuf in de voet tot waar die schimmel gaat. En dan kun je onder die sleuf dan nog nagelen. Zodat je dan niet eerst alles eraf hoeft te halen. Maar dan maak je dat noemen ze dan een venster. En dan zorg je dat die daar schoon wordt. En daaronder kun je dan nog nagelen. En dan groeit dat mee naar beneden toe af. Hoe sta jij sowieso tegen allerlei middeltjes die je moet gebruiken voor de hoefverzorging? Is het iets noodzakelijks? Het kan heel goed werken. Ik heb in principe, ik ben niet zo'n verkoper, vind ik eigenlijk niet zoveel aan. Maar er wordt wel vaak gevraagd, mensen willen graag wel iets erop smeren, omdat ze dan het gevoel hebben dat ze ook zelf iets eraan doen. En heb je tegenwoordig heb je daar verschillende middelen voor. Die mogen eigenlijk geen, ik weet niet of je mogen productnamen noemen. Je hebt dan bijvoorbeeld Duohoef, dat is een vet dat is gemaakt van puur paardenvet. En daar zit niks anders in, dat is 100% natuurlijk paardenvet. En ik heb de ervaring als je dat erop smeert, dat die hoeven daar daadwerkelijk wel meer flexibiliteit van krijgen en van opknappen. En dat verkoop ik dan wel eens. En daarnaast verkoop ik dan wel eens Hypozin, dat is dan een zinkzalf. En dat helpt, dat droogt gewoon heel erg in. Het zorgt voor een bacterievrije omgeving. Dat kun je dan gebruiken voor mok of voor rotstraal werkt het heel goed. En dus ik ben wel voor dat soort dingen, maar er zijn slechts enkele producten die daar echt heel goed hun werk in doen. En daar heb ik dan zelf 2 van geselecteerd, waarmee je dus de rotstraal en een hoefvet kan gebruiken. Ja. Nou, laatste vraag nog, Hilbert. Dan ben jij hoefsmid en ook zelf fokker. Kijk jij nou ook anders naar hoeven of naar fokkerij en hoeven in je eigen fokkerij of met je eigen paarden? Ja, maar dat komt meer voort vaak uit het trainen van mijn eigen paarden en dan de combinatie vaak. Dus als je dan als je daar dan naar kijkt en je ziet dan zie je ook meer het totaalplaatje. En een hoef alleen is eigenlijk niks. Dus je moet altijd rekening houden met hoe staat dat been eronder, hoe is die hoef ontwikkeld, hoe gebruikt hij zijn benen, waar zet hij ze neer. En dat is het mooie aan ons vak. Als je dan zelf ook die paarden vervolgens traint of je ziet ze in het werk, dat je dan zie je in één keer het gehele plaatje. Dus, en ik denk dat je daar ook, misschien doen we dat wel eens te weinig, dat je moet niet vergeten dat die hoef heeft een functie en die ondersteunt een lichaam. Maar die hoef op zich heeft gewoon zijn vorm en die is zoals die is. Maar dan vervolgens zit hij aan een been vast en hoe wordt die hoef dan gebruikt? En waar zet hij hem neer en hoe belast hij hem dan? En ik denk dat dat heel belangrijk is. En dat is ook onder meer wat ik dus zei. Als je een paard gewoon dom binnendoor gaat zetten omdat hij last heeft van de knieën, dan kan het zijn dat je dus eigenlijk tegen zijn eigen bouw in zit te werken, omdat het paard die beenstand eigenlijk helemaal niet kan gebruiken. Maar dan hebben wij in ons hoofd bedacht dat als hij last heeft van de knieën, dat hij binnendoor moet. Terwijl het paard bij dat betreffende paard soms helemaal niet hoeft te passen. En dat hij dan extreem op de buitenkant gaat landen of het been op een verkeerde manier onder het lichaam zet. Dus dan is 1 en 1 niet altijd even simpel 2. Dan moet je ook verder kijken dat je neus lang is en hoe gebruikt het paard dat achterbeen dan. En dat is bij de Friezen is dat heel belangrijk. En als je dan bijvoorbeeld, wat je nog wel ziet, is een sabelbenig paard met een hellend kruis. En zulke soort paarden die dan ook nog iets de knieën buiten drukken. Ja, dat soort paarden, voor ons ligt daar echt wel. Eigenlijk is het belangrijkste voor zo'n paard is al dat je het been op zo'n manier neerzet. Dus eigenlijk zoveel ondersteuning biedt dat het paard goed kan functioneren. Het is eigenlijk het belangrijkste dat het daar dan in elk geval niet aan ligt. En je ziet nou wel eens een keer een paard lopen dat ik denk van dat zou eigenlijk wat anders moeten. Omdat hij dan eigenlijk de ondersteuning niet krijgt die hij eigenlijk zou moeten hebben. Dus daar begint het dan mee, dat je als smid wel bezig bent, dat je ziet van we krijgen dit nu voor elkaar en wij bieden nu de juiste ondersteuning onder het been. En niet dat je hem eigenlijk een beetje aan het tegenwerken bent. En dat is een heel belangrijk ding. Ja, uiteindelijk is dan de hoef de basis waar je het paardman op laat lopen. Ja, maar niet vergeten dat een hoef op zich stelt niks voor. Het is het hele lichaam wat op het is een onderdeel van het hele bewegingspatroon. En ik denk dat je dat niet altijd uit het oog moet verliezen. Precies. Dus dat is heel belangrijk dat het allemaal gesloten onder de massa blijft.
En dat hij daar op de juiste manier mee kan functioneren. Ja. Kijk, je bent al een hele man als je zeg ik altijd, als je er een ijs eronder kan slaan en het paard heeft er geen last van. Ja. Maar een paard ondersteunen, ja, dat is weer heel iets anders. Ja. Maar aan de andere kant moet je weer niet denken dat we Jezus zijn en dat we dan, zeg maar, ik kan hem nog heel even beter en zal ik er eens even een hoefijzer onder maken waar hij heel veel beter van wordt. Kijk, dat kan als het paard iets mankeert. Maar als je gewoon een gezond paard hebt, dan is het gewoon een kwestie van ondersteunen, recht houden en zorgen dat hij op de juiste manier kan functioneren. Precies. En dat is het belangrijkste. Ja, even overleggen, een beetje Hoefsmid, wat de mogelijkheden zijn. Ja, precies. Ja. En geef die man een keer de kans. Hè. Niet als hij dan iets eronder maakt, dan moet je ook samen kijken van, goh, werkt dit wel of werkt dit niet? Het is natuurlijk geen exacte wetenschap. Het is niet van, ik doe dit en dan gebeurt er dat. Het blijven altijd beesten. Je hebt altijd er speelt een lichaam mee. En hoe reageert een paard dan op? Past hij zich aan op een beslag of blijft hij er anders op lopen? En dan moet je daarover communiceren. En dan kijk je de volgende keer weer. En dan zeg je van, nou, was dit het of doen we het nog weer anders? Ja, maar dan moet een smid daar ook de kans in hebben om zich daar weer op aan te passen. Ja. Nou, dankjewel Alsjeblieft. voor deze interessante presentatie. Best wel in een sneltreinvaart een heleboel dingen besproken. En Ja. ook waar je wat als Hoefsmid kunt doen. Leerzaam. Dankjewel, Hilbert. Wij nemen straks nog even afscheid met een echt dankjewel, zou ik Ja. maar zeggen. En ik wil u thuis bedanken voor het kijken. Voor deze eerste KFPS College Tour. We zijn er op 9 december weer. U ziet dat straks nog wel in de aftiteling. Dan komt Carolien Munsters, die gaat ons wat vertellen over de hartslag- en lactaatmetingen. Zoals die afgelopen jaar en dit jaar ook bij de jonge hengsten zijn gebeurd. Dus dat wordt heel interessant. En nieuwjaar 2022 trappen we af met dierenarts Gerrit Kampman. Die gaat wat vertellen over de opfok van jonge paarden. En dan hebben we nog 2 vraagtekens in het programma zitten voor komend jaar. We hebben via Friso onze lezers gevraagd van, weet jullie nog een goed onderwerp? En laat het ons weten. En dat is gelukkig gebeurd. Dus we zijn nou bezig om een aantal suggesties ook om te zetten naar leuke presentaties volgend jaar. En natuurlijk sluiten we onze college tour eind volgend jaar af met weer een prachtig ronde tafelgesprek. En mocht u daar nu suggesties voor hebben, houden we ons ook aanbevolen. Ik dank u voor het kijken, maar niet voordat ik u in ieder geval nog even uitnodig voor aanstaande zaterdag. Ongetwijfeld staat het bij iedereen al met dikke letters in de agenda. 13 november zijn we in Exlo met het eindexamen van de jonge hengsten van het Centraal Onderzoek. Waarin ook bekend wordt welke nieuwe hengsten een dekbrevet zullen krijgen. En de start van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie tuigen. Dat wordt een leuke dag waarbij we sport en fokkerij mooi kunnen combineren. U bent welkom in Exlo, natuurlijk met QR-code binnen. En u kunt altijd via de livestream kijken, want ook Adriaan en zijn collega's zijn er weer om het op te nemen. Dus zaterdagmorgen voor het beeldscherm kunt u het ook volgen. Dank u wel in ieder geval en graag tot de volgende keer.